Goedemiddag dames en heren, vastelovend vrienden uit Wiert, Neewiert en de Boeteneeën, van harte welkom en chic dat je weer kijkt naar een nieuwe uitzending van De Gewoon Weer. Nog 2 weken en dan is vastelovend en in deze 4e aflevering krijg je ook weer een hoop vastelovend in de hoeskamers gebracht. Ik ga vandaag in gesprek met de hoegheden van vastelovendvereniging De Schuipkes. Jasper Heesakkers, de nieuwe vorst van vastelovendvereniging De Rogstekers, de Schuif bij me gaan. We gaan het ook hebben over de verkeerde party van de Moezevangers op Loor en ik kan met de brugwachter van het jaar Frans Jansen. Zo sta je natuurlijk in het jury, zit je de show dan goed gevuld met diverse vastelovensonderwerpen. Dat alles gaan we natuurlijk afwisselen met schone vastelovend muziek. We blijven dus even lekker ook op deze Limburgse boom. En nou zeker in Wiert, want dan kun je dus even lekker gek laten maken door de Cupkes. Ik was een menke van amper 7 jaar. Wat kom ik vertellen? Ja, het is echt waar. De pupsen uit de ogen, het was midden in de nacht. Ik was gruut van het noest dat hij beklacht. Hier ze vasten over schoon, ik dat is mijn winst. En wie het vuur op als grote prins. Laat je eens gek maken met die vasten overdag. Drink je lekker pilsje zonder stuk in uren kraag. Laat je eens gek maken, zing je weer met volle stem. Zit nou maar ikzelf, doe het niet al te slim. Van dit feestje mogen wij genieten allemaal. Zondagmorgen deel zich, 3 dagen dikke lol. Laat je eens gek maken met die vastelovenddag. Is te snel als ons, ik zin wij heel compleet van slag. Het woord vastelovend verhaal je gooie nacht. Draait je alle liedjes, mam, zo wel te hard. Dan begost te zingen van dat menke heen wiert. Iedereen, hij die liedjes gauw geleerd. Overal was te huren, het klonk heel erg schoon. Wat was dat, gaat gewoon. Laat je eens gek maken met die vastelovenddag. Drink je lekker pilsje zonder stuk in uren kraag. Laat je eens gek maken, zing je weer met volle stem. Zie nou maar ikzelf, doe het niet al te slim. Van dit feestje mogen wij genieten allemaal. Zondagmorgen deel zich, 3 dagen dikke lol. Laat je eens gek maken met die vastelovenddag. Is te snel als gewoon zich zien, bij heel compleet van slag. Dan weer het serieus, hè? Ja. Hoe zei jij gezongen als ik in de hemel kom? Al heel wat jaar geleden, ja, dat vind ik toch maar stom. Dan vier ik vastelovend, ja, zing je door hij op. Schoon vergelijkt met een klap op hun kop. Bedankt voor de liepel met de vastelovendpap. Ik geniet al dag, dit is zo rap. Laat je eens gek maken met die vastelovenddag. Drink je lekker pilsje zonder stuk in uren kraag. Laat je eens gek maken, zing je weer met volle stem. Ziet nou maar ikzelf, doe het niet al te slim. Van het feestje mogen wij genieten allemaal. Zondagmorgen deel zich, 3 dagen dikke lol. Laat je eens gek maken met die vastelovenddag. Is te snel als ons, ik zin wij heel compleet van slag. Laat je eens gek maken met die vastelovenddag. Is te snel als ons, ik zin wij heel compleet van slag. Onder grote belangstelling is op zaterdag 26 november 2022 Floyd Goossens uitgeroepen als de nieuwe landheer van de Schuipkes. En op dezelfde 26 november is ook Dylan Koumans uitgeroepen als de nieuwe jeugdprins bij vastelovendvereniging De Schuipkes. En die stond bij mij. Welkom. Allereerst een dikke proficiat. Ja goed, Floyd, ik had dat al tegen je gezegd. Hè? Dankjewel. Dat was op het jubileumfeest waar je daar was met de Schuip. Laat ik even bij je beginnen, Floyd. Hoe lang is het geleden dat ze u gevraagd hebben om voorop te gaan bij de Schuipkes? Dat was begin oktober 2021 alweer. Dus ook al even geleden weer, hè? Een dik jaar geleden. Ja, dat was op een mooie en we hadden een druk weekend gehad. En we logen lekker vroeg op de bank, lekker een makkelijk kleren aan. Maar toen ging de deurbel bij ons, maar we verwachten nemens. Dus ik doe open en ik zocht die man van de scheurbal staan. Ja, toen wist ik al wie laat dat het wordt natuurlijk. Ja. Dus ja, ik moest eigenlijk eerst nog even wegsturen.
Want de vrouw die lag in een pyjama op de bank en die... Dat dus kun je die nu even niet uit. die wou niet dat ze nog binnenkomt, dus ze moest hier zwemkleden. Maar gelukkig komen ze terug. Ja, en ik wist natuurlijk al dat ik dat heel graag zou willen doen. Ja. Maar natuurlijk, met 2 kleine wichtertjes is dat toch... ja, je moet dat toch even goed overleggen met de vrouw. Want dat is toch een heel geregeld in zo'n seizoen. Ja. Je kunt toch stiekem meer bekijken dan net valt die denken. De tussenperiode is heel even weg het gestuurd. Hè? Heb je toen al een klein overleg gehad, je toestand? Ja, ik zei dat. Ja, dat zijn die van de scheup. Dus ik weet nu al wat ze gaan vragen. Ja. Maar je had zo'n gelijk akkoord van de wederhelft. Dus, Ja, in principe wel. Alleen ja, we moesten alleen even kijken van wie gaan we dat dan logistiek allemaal oplossen. Ja. Maar goed, dat is dan zorg voor later. Hè? Dat is waar. Dylan, wie lang is het ongeveer terug dat ze gevraagd hebben? Ik denk 1,5 jaar geleden. Oké, ja. En weet je nog wie dat gegaan is? Want ja, Floyd lag lekker op de bank, maar loog jij al op de bank of loog je al in bed? Of... Nee, ik wist er niks van. Je wist er helemaal niks van? Nee. Mijn man zei iets van anders, maar... Ja, dat zeggen ze altijd, hè. Dat doen ze altijd bij de jeugdprins en jeugdprinsessen. Daar snap ik nog helemaal niks van. Maar weet je wel ongeveer wat ze gevraagd hebben dan bij jeugdtoes? Ja, wel als je prins weer, maar ik weet niet... Ja, je zit jou niet bij geweest? Nee. Ja, toen eerder man met de jeugd gezegd en toen? Wat dacht je toen? Ik wist nog niks, want Nee. mama zei iets van anders. Dus... Oh, mam zei echt iets, wanneer het zich dat dan nu denkt, vertelt? Die had heel lang nog te wachten ook nog. Hè, mam. Ballon zit ze? Ja, ze gaven me een ballon en in dat ballon zat een briefje en die moest ik openmaken. En door dan wil je prins weren. Ja. Dus ja, niks zit er op. Ja, tuurlijk, dat snap ik. Want het is een kans die krijg je maar 1 keer ook nog eens, hè? Dus dat moet heel erg schoon zijn. Wie is het met de spanning geweest, Floyd? Want ja, even eerlijk, hè, 1,5 jaar. Dan zou je in eerste instantie zeggen, nog iets gebeuren. Maar dan komt er wat tussen. Daalt je het dan? Ja, zeker. In het begin is dat natuurlijk, zit het heel hoog. Dan ben je zo blij dat ze gevraagd hebben. Dan wil je het liefst met iedereen delen, maar dat gaat niet. Ja, helaas, een paar weken later kregen we dan te horen dat het niet door zou gaan. Omdat helaas corona in de weg stond. Maar ja, eerlijk gezegd, in de zomer hebt het een beetje weg. Maar ja, als dan september is, begint het toch weer te leven hier. Ja, en dan dan heb ik er wel, zit ik er in ieder geval aan blijven herinneren van, luister, je weer wel de land hier, hè? Denk je Ja, dan? zeker. En ook met de adjudant zijn we nog deksat bijeengekomen om het toch een beetje leventjes te houden. Dus, Ja. En dan de 26 november, want dat is dan de dag hè, dat het zit te gebeuren. Wie zit het dan met de spanning? Want dat is ook voor iedereen angst. De ene gaat er heel relaxed mee om. En de ander, ja, je hebt toch een beetje de knikkende knietjes, zeg maar. Ja, ik was heel niet zenuwachtig. Nee, ik was behoorlijk zenuwachtig. 's Middags dacht ik echt dat ze maar een ander gek zoeken, maar ik doe het niet. Maar, Kun je maar terug dan, ja. hè? Alles klaar, medailles klaar, alles klaar. Maar ja, goed, als hij eenmaal de doos coach, ja, dan gaat alles vanzelf. De avond is echt als een flits aan mij voorbij gegaan. En ja, dan komt in één keer alles eruit. Ja. En ja, als hij eruit stapt, is ook gelijk de spanning weg. Maar Dan valt je het echt goed Ja. van af. Want even voor mensen toes, hè, want we hebben altijd mensen toes zitten die een wat voor reden nog niet meer een boete kennen, maar wel helemaal bezet zijn van een vastelovend. Ik heb inderdaad een foto gezien, geen coach, u den doos. Maar kun je even een beetje toelichten voor die mensen die daar niet bezig zijn geweest, wie dat gegaan is? ja, we waren nu voor het eerst in november uitgeroepen. Een week daarvoor was Sinterklaas in het land aangekomen. Dus wij vonden het leuk om dan een groot cadeau naar binnen te laten rijden. Met een gedicht eraan voor de vorst, Henny. En daar, ja, dat gedicht kon zij dan voorlezen. En dat eindigde dan dat er een filmpje gestart ging weer. En dat was dan de line-up van een Formule 1 wedstrijd. Ja, en dat tel je dan af van 20 naar 1. En dan op iedere positie stond een oud land hier. En dan ja, op de laatste positie daar stond dan een silhouet van een landdier. Ja, en dan wie dat daar aan de beurt was, ja, toen werd ik uit de doos geroepen. Ja. Dat is heel lang als in een taart springen, hè? Ja. En Geert Dylan, zou je ook in een doos mogen springen? Of wie hebben ze bij je de uitroeping gedaan? Ze gingen met puzzelstukjes en dan moest je er 6 vingen. Maar dan gingen ze vragen stellen, bijvoorbeeld, waar kun je drinken halen? En ja, dus daar lag het puzzelstukje verstopt. En dan de 6e, die zat bij mijn mama in de tas. En toen hadden we afgesproken dat ik zo random moest gaan, door de zaal moest gaan zoeken. En toen in de tas pakte ik die laatste puzzelstukje. Toen ging ik naar het podium en op die 6 puzzelstukjes zat
mijn foto. Ja, er stond ook een afbeelding van UGB en toen kon je ook inderdaad zeggen van, ik ben de jeugdprins. Ja, ik ging er eerst met mijn lichaam en de jeugdbegeleiders voor staan. En toen zei Forst Henny volgens mij, hier is jeugdprins is helemaal de eerste. Ja. Tata! Dan is het zover, hè? Ja, ik huur het zelfs achterin te zeggen, tata. Ja, november, dat is natuurlijk wel even wat anders, hè? Ja, Want zeker. ja, dat kun je normaal niet. Ik weet dat heel veel verenigingen dat in Nieuweert gebeuren, bij de Pinmakers en bij de Bengals. Maar ja, de meeste komen er vaak in januari uit. Dus dat moet voor u ook een heel ander gevoel zijn geweest. Ja, zeker. Ik moet zeggen, dat geeft wel een soort van rust, zeg maar. Want je zit de zaterdag uitgeroepen, de zondag ga je een brunch. Ja, en normaal was gelijk al de eerste recepties af gewoon. Ja, en dat is toch wel fijn dat je even gewoon met de vereniging even rustig kennis kunt maken. Met Dylan kennis kunnen maken. Dus ja, ik zou je dat zeker aanrooien om dat erin te rooien. Ja, goed, dat is natuurlijk, ik denk niet aan u, maar ja, goed, het moet de verenigingen zelf natuurlijk bepalen wie ze dat willen. Als we gewoon kijken naar de activiteiten die er al zijn geweest, hè, want er zijn er toch al behoorlijk wat geweest. Dylan, neem eens een activiteit op hoe dat is iets geweest met de jeugd van de Scheupjes, dat je zag van, nou, dit was chic. Gisteren jeugdborrelbal vond ik wel echt kei chic. Ja, hoe was dat? Bij Ja, Groenewoud. Op Groenewoud, ja. En het was een geslaagde oventje. Ja, want iedereen doet mee, feesten, dat is echt kei gaaf. Nou, kijk aan, dus dat is in ieder geval al geslaagd. En komt er dan ook nog iets aan hoe je ook heel veel zin in hebt? Is er nog een activiteit die eraan gaat komen hoe je zegt van, nou, Mijn receptie. een receptie, die kun je ook nog. Ja, dat is een lange dag, hè? Krijg je heel veel. Want man ben ik heel dik de kamer opruimen, maar dat moet je niet, dat moet je man wat regelen. Jij hebt ook een aantal schoenniksjes al mogen doen, Ja, hè, Floyd? zeker. En ja, de schoens was toch wel afgelopen vrijdag. Het WTV Prinsentreffen in Tungeler. Ja, dat was echt één groot feest. Met al die prinsen daar. Ja, we hebben daar echt, ik denk 3/4 van de tijd met alle prinsen daar op de bühne gestaan. Gezongen, gesprongen. Ja, dat was gewoon fantastisch. Ja, dat is een happening. Dat is Ja. echt een happening. Ik ben toevallig niet aan Tungeler geweest, maar ik kon er normaal ook op die dekker kijken. Dus dat is echt een happening, ja. Iets waar je beide ook over nadenkt, dat is een medaille. Ik heb net van Dylan mogen krijgen. Een hele schoen ook. Ik weet niet of dat we even in beeld kunnen brengen. Ik zal hem even op de hoofdcamera, hoe ik op kan. Ja, kijk, daar zal ik hem even, is toch wel een beetje te zien. Dylan, kun je eens vertellen wat erop staat? Ja, een voetbal, want ik doe geen voetballen. Een controller, want ik doe ook geen gamen. En de vorm, want ik voetbal bij DSM op Luken. En ook de klok van Vreugde-Vlaat, want ik fiest ook heel vaak bij Vreugde-Vlaat. Noal. Ja, met kent mijn je mam samen. Oh, met een mam samen, ja. Kun je gewoon niet vroeg nog met beginnen natuurlijk, hè? Dat is voor. Floyd, jij hebt natuurlijk ook heel goed kunnen nadenken, lange tijdig kunnen nadenken over wat kon ik als medaille pakken. Ja, inderdaad. Ik zal dan ook gelijk van de gelegenheid gebruik maken om te onderscheiden. Dan kun je hem ook laten zien. En Kan dan ik hem kunnen ook we het laten zien. Ja. er nog even samen over hebben. Helemaal goed. Geer onderscheiden in mijn orde van de Bourgondië. Tata, ja. Ja, dan van de Bourgondier, ja, dan weet ik natuurlijk al heel iets natuurlijk. Dan zal ik hem even door doen voor Ferry. Floyd, wat school, wat zien we? Ja, er staat een barbecue op. Nee. En, dat is een grote hobby van mij. Dat doe ik heel graag. Het liefst gaat dat ding dan 's middags al aan. En dan een uur of 5, 6 een goed stuk vlees erop. En dan 's avonds kunnen we ervan genieten. Verder een glaas speciaal bier. Dat vind ik ook heel erg lekker om te drinken. Dus vandaar wederom de Bourgondier. En verder een Formule 1 wagen. Dat vind ik echt fantastisch om naar te kijken. Dat Ja, prachtige sport. wat heel gek gebeuren wil ik in een race missen. Ja, daar kan ik beginnen. Daar kan ik beginnen, ja. En ja, verder is natuurlijk mijn naam, het jaartal, het logo van de vereniging en het veteranenlogo. Ja, omdat ik ook een aantal jaar in dienst gezeten heb, 13 in precieze zin. En 2 keer op uitzending ben geweest in Afghanistan. Dus dat vond ik ook heel schoon om dat erin te verwerken. Ja, nou ja, ergens schoon. Dus, en vooral dat Bourgondië, dat ja, is toch jammer dat we af en toe winter hebben dan, hè? Ja, maar daar geef ik niks aan meer. Dat denk je het heel Nee, jaar aan. nou ja, maar weten we net of we bij je terecht kunnen. Dus Dat is goed. Dat is ideaal, dat is ideaal. Hey, dank voor uw komst vandaag hier in de studio. We gaan elkaar woensdag al zien, want dan is bij je de seniorenmiddag.
Dan zie je bij aanwezig. Ik ben er ook aanwezig, dan komt de buurt doen. Dus dan gaan we elkaar er ook weer zien. Zeker, gezellig. Ja, goeie vastelovendje op Groenewoud. Dankjewel. Goed, dankjewel. Dan gaan we weer naar een schoon, lekker muzikaal stukje luisteren. We gaan een reis maken door het Limburgse landschap. En daarvoor gaan we richting het zuiden een precieze zin onderstreekt naar de dames van Duo XL. Het leven een team. Alleen al een dag voor wel zien. Dus is goed een tijd van leven. Als een goed geschenk gegeven. De vastelovend is nog bij de zij. Ik zou niet weten wisten het nog zo nou mooi. Nu loer een geluksvogel voorzien. En dan vergeven weer het leven een team. Alles draait om cent, het gaat om wie het meeste heet. Dat het planeet van zonne, dat is altijd zo geweest. En iedereen die moppert, maar niemand is niet blij. Jezelf die wat het meeste heet, die wil er nog gaat bij. Maar draait de gans gedaan als maar dat zien de lui niet meer. Dat zien ze gans vergeten, daarom liefst dan maar een street. Veel geven het leven een team. Alleen al een dag voor wel zien. Dus is goed een tijd van leven. Als een goed geschenk gegeven. De vastelovend is nog bij de zij. Ik zou niet weten wisten het nog zo nou was. Nu loer een geluksvogel voorzien. En dan vergeven weer het leven een team. De knotert zich gaat af en lang gezichten, no, no, no. De huurs gaan een mens niet fluiten, naar poezien die lijn naar touw. Weer zingen weg, dat is ook zo, het leven is een feest. Want voor hetzelfde geld wordt daar zelfs niets geweest. Chagrijnen hem het leven doen van niets nog niet misschien. Want later wordt toch blij zien tot voorop de wereld zien. Veel geven het leven een team. Alleen al een dag voor wel zien. Dus is goed de tijd van leven. Als een goed geschenk gegeven. De vastelovend is nog bij de zij. Ik zou niet weten wisten het nog zo nou was. Nu loer een geluksvogel voorzien. En dan vergeven weer het leven een team. De huurster weet ik zeggen dat me niks te lachen heeft. Maar Emme die wil zingen, die wil altijd wel een lied. In een historische setting vond op zaterdagavond 22 november 2022 de uitroeping van de zesde vorst van Vasteloonvereniging de Rogstekers plaats. Het decor voor die uitroeping dat was bij het kasteel op een beest, hoe bekend werd gemaakt dat Jasper Heesakkers de zesde en door met de nieuwe vorst is van de Rogstekers. En Jasper is dit hier bij mij. Welkom Jasper. Welkom, dankjewel. Ik heb je al gefeliciteerd, maar ik doe het natuurlijk bij deze nogmaals. Dank u. Het moet een heel fijn gevoel zijn dat je nog jaartjes wachten, want we hebben helaas wat tussen gehad doordat het even niet ging. Dat je eindelijk kunt zeggen, ja, ik ben het. Ja. Dat waren ze nog zieker. Hè. Ik heb 2,5 jaar moeten wachten. Dat is natuurlijk wel heel erg lang. 2 keer is de uitroeping uitgesteld. En als het dan zover is dat het kan gewoon gebeuren en je kunt je doen op zo'n plaats met zoveel publiek, dan is het wel een heel bijzonder gevoel. Ja, dus jij denkt ook gewoon 2 keer echt gewoon flink gebaald. Dat moet gerust gezegd worden. Uiteraard, ja, absoluut. Ja. Dat is een moment hoe dat je naar uitkijkt. Want ook even voor veel mensen die dat niet weten. Ja, het is eigenlijk al de taken die je voor deed. Alleen nog niet
met de officiële benaming als vorst. Klopt. In 2019 stopte onze toenmalige vorst Sten, vlak voor het seizoen, of eigenlijk in het seizoen. Nou ja, het is aan de kanselier om dan een vorst woord te nemen. Dus dat ben ik toen nog gewoon doen. Direct daarna broek de corona. Dan heb ik 2 jaar bekend geen vastloon gehad. Maar vlak na de vastloon van 2020 zag de vereniging, het gaat zo goed. Geen mocht je nou vorst weer, wil je dat doen? En toen heb ik gezegd, ja, dat gewoon niet doen. Ja. En toen 2,5 jaar later was het ook publiek. Ja, maar dat wordt ook een heel fijn gevoel zijn, Jasper. Want ik heb hier toen het gesprek gehad inderdaad met Stan, maar ook met Jan, hè, wie dat natuurlijk normaal giet, wie dat in een vorst voorgedragen wordt. Maar ja goed, jij hebt je taken waargenomen. Ja. En dat ze dan ook zeggen van, goh Jasper, blijf dit maar doen. Ja. Dat moet ook vrucht heel fijn zijn. Zeker. Kijk, het is natuurlijk heel belangrijk in iedere bestuurlijke rol dat je gedragen werd door de leden. En als de leden echt zelf vuur dragen, ja, dan is dat een goed compliment. En dan wij je ook het ook goed zit. En hij ook het vertrouwen van de vereniging om ook die taak te kunnen gewoon uitvoeren de komende jaren. Ja. Laten we even naar de 22 november heen gaan. Want dat is even goed een heel happening geweest op de beest. Dat dit iedereen kunnen zien bij ons op het televisiekanaal. Mensen hebben ook van alles gezien dat er gebouwd werd en zo. Neem ze eens mee naar dit dag. Wie heb je dit beleefd? Dat was een hele bijzondere dag, een hele spannende dag. Toen je eigenlijk aan de ene kant een beetje gejaagd voelde en toch ook weer een beetje zenuwachtig. Je ziet er toch, ja, wie gaan mensen reageren? Wie hield alles goed? Want wij hadden een buurlijk spektakel opgebouwd. Je toch met de nodige risico's aan. Van ja, hield alles wel lopen, wie het moet lopen. Nou, het ging grandioos. En zo de dag zelf, ja, je werd een beetje geleefd. Je voelde je wat rusteloos. Je wilt naar dat moment toe. En heel spannend, dat wel. Ja. En een beetje wie een prins het ja, maar dat ook met Max. Dat denk ik wel, ja. Een beetje datzelfde gevoel. Ja. Want jij ziet uiteindelijk dan vanaf het water zie je door aankomen. Heb je niet door pin in de ruk uit of was het allemaal goed op mond gemaakt? Het is wel goed zat, maar ik zat er best op een uurtjes. Dus het had niet voor langer moeten duren. Nee, want wie lang heb je er... Je gaat denk ik echt vlak van tevoren gooien dan natuurlijk inzetten. Ja. Er waren nog een paar nummers die gespuurd werden. Dus ik stond wel klaar. En toen het laatste nummer kwam en wie de voice-over kwam, toen ging ik pas echt in de bloem en ging ze toe. Dus toen was het wel... dat was wel heel spannend trouwens. Want ik was het publiek allemaal zien en mensen kosten mij niet zien. Dus dat was van heel... Had je niet zoiets vandaag je dat ding over en dan kukel ik zo dat water in? Nou, dat niet. Maar ter plekke veel al mij. Maar mensen het idee vertellen had ik wel van, wat gaan we doen? Moet ik in donker het water op, bloem? Nee, maar dat is allemaal super gegaan. En het was allemaal degelijk en perfect gemaakt. Dus alleen maar complimenten. Nou ja, dat kon ik net zeggen. Daar kun je tevreden op terugkijken. Ja. Nou, doet iedere vorst natuurlijk op zijn manier altijd de vereniging dragen. Wie ga je dat doen? Want jij hebt natuurlijk die taak ook een tijdje waargenomen. Maar ik kan me voorstellen, nu het echt officieel is, dat je wel ook ziet gewoon nadenken van, hey, dit is eigenlijk een beetje de weg die ik wil gewoon bewandelen. Ja, zeker. Hè. We hebben natuurlijk de afgelopen 2 jaar heel veel tijd gehad om te denken. Dus dat hebben we ook gedaan. En wat voor de vereniging, vind ik persoonlijk ook, maar de vereniging ook heel belangrijk is, dat we echt in de komende jaren ooit tradities met nieuwe ideeën samen laten smelten. Ja. Dat we echt terug gaan naar de basis, hoe vastgelopen je het draait. En dat is gewoon verbroedering, flauwekul, knubbel, met elkaar, muziek. Dat is echt goed een draadje. Ik zeg het ook in interviews gezegd van, we zijn een beetje aan het festivaliseren. Het was iets groter. Er is niks mis met. Hè? Maar je kunt je afvragen op een bepaald punt van, is dit nog vastelovend? Want vastelovend schiet toch om de knubbel, onder elkaar, de verbondenheid, met elkaar en ook met de stad. Hè? In ons geval met Wiert. Ik vier vastelovend in Wiert. En de kern die moeten we wel behouden en bewaken en blijven veuien. Want dan zal de vastlovend in mijn beleving nooit verloren gaan. Maar de kern van de vastlovend, die is heel belangrijk. En daarom hebben we ook dit jaar dus echt ooit tradities teruggepakt. Een optochtbal, een seniorenmatinee, het Prinsenbal is weer helemaal in leven geroepen. Die gieten we in een nieuwe jasje, maar de ideeën zijn eigenlijk al heel erg oud. Ja. En dat vind ik leuk, dat je echt ooit tradities in een nieuwe jasje weer hartstikke niet maken. Ja. Maar ik denk ook dat er niks mis met is. Hè? Want het is wat jij zegt en ik ben het er echt volledig mee eens. Het is allemaal te veel aan het festivaliseren. Ja. Er zijn heel veel evenementen. Dat is natuurlijk gezellig, dat is leuk. Maar ja, inderdaad, gemis wel bepaalde tradities. Maar ja, we hoeven dingen gewoon niet altijd vasthouden aan het hele oorgebied echt vroeger was. Maar het mag gerust in een nieuwjaarsje gestoken werden. Zeker, ja, absoluut. Neem je de dinsdag. We hebben ook Kiertelen dinsdag dit jaar. Ja, dat is een nieuwe activiteit die eigenlijk ook weer heel erg terugpakt op de vastlood zelf. Dat is knauwel, muziekgezelschappen, bij elkaar. Er is wat flauwekul in, er is een spelelement in. Het duvelsbies wordt opgejaagd met zoveel mogelijk tam-tam en kietelmuziek. Daar kan heel weer met komen doen. Ja, dat is een nieuwe activiteit die eigenlijk op een heel oude traditie gebaseerd is. Op een heel oud verhaal. En zo proberen we continu dus nieuwe dingen te bedenken die wel helemaal in de geest zijn van wie als vuurgangers het ons bedacht hebben. Ja. En dat is wel heel belangrijk. Nou, nee, maar ik denk dat je dat goed doet. Dus dat is eigenlijk ook een beetje wat we de komende jaren dan kunnen verwachten. Eigenlijk van UG, maar ook van u terugstekers. Van die ooit tradities in leven houden, maar wel in een nieuw jasje.
Ja, niet alles natuurlijk. Want kijk, in de Prins is al 10 jaar Prins. Er zal ook altijd op die manier Prins blijven. Een broedspaar idem dito. Maar activiteiten, evenementen. Kijk, liedjes verhangen ook door de jaren heen. Dat is niks mis met. Nee, zeker en niet. de manier waarop ons verkleden verhangen ook door de jaren heen. Maar het gaat erom de basis van het verbroederen, de lol en de flauwekul, de zorg voor aldaag vergeten. Want door giet vastloop eigenlijk om. Zeker. Dat moet de kern blijven. En als we dat allemaal samen blijven doen en beleven, dan kunnen we dat wel goed, denk ik. Uw taken overigens als kanselier, die zijn nu ook overgenomen door Rob Hermans. Hij je Rob zelf toch weer benaderd? Nou, een kanselier wordt ook door de vereniging gekoerd. Ja. Dus Rob Baas al ook vicevoorzitter. En hij is dus ook kanselier geworden. Eigenlijk een beetje in hetzelfde lijn wie ik het gedaan heb. Wie ik Stan moest vervangen. Toen is Rob mij gewoon vervangen. En dat is ik heel natuurlijk doorgelopen. Gewoon zo Ja, overvloed, ja. Oké. ja. Voor ik Uglot gewoon, Jasper, heb ik nog iets wat ik al een paar weken doe. En dat is dat ik mijn gasten, ik kies ook specifiek een beetje uit. En ik dacht, dit kon ik ook bij je doen. Die leggen een aantal vastelovendstellingen voor. Mogen ze alleen ja of nee op zeggen? Ja. Ik weet dat het lastig is. En dan kunnen we nog eventueel een uitpakken om er misschien even op in te gaan. Zal die eerste voor ik neerleggen. De vastelovendverenigingen die moeten meer gaan samenwerken met elkaar. Nee. Oké. Vastelovendverenigingen die moeten in hun eigen week blijven. Nee. Er zijn, dat hebben we eigenlijk al gezegd, maar ik ga het dan toch even stellen. Er zijn te veel commerciële vastelovendfestivals. Ja. Oké. De eerste, daar wil ik wel even op terugkomen. Ja, want jij ik zegt nee, daar ben ik wel heel verbaasd over. Nou, ja en nee. Hè, want dit is dus een vraag die kun je alleen maar uitleggen als je het... het antwoord snap als je het uitlegt. Ja. Ik denk dat we zeker moeten samenwerken hoe we elkaar kunnen helpen. Hè. Als voorbeeldje, in de coronatijd hebben we alle verenigingen bijeengeroepen. Hebben we ook geholpen met wat wij weten via een RTV, via een gemeente. Dan moeten we elkaar zoveel mogelijk sturen. Tegelijkertijd is het ook heel belangrijk dat iedere vereniging zijn rol blijft spelen. En daarbij bedoel ik geloof er niet in dat verenigingen samen activiteiten moeten gaan organiseren. Want dat is namelijk de identiteit van de vereniging aan het verdwijnen. Ja. Een vereniging van dorp X is opgericht om de vastelovend in dorp X te organiseren. Hier staat een dorp Edon. Wat is dan nog het bestaansrecht van dorp X? Ik zeg het even een beetje heel ingewikkeld nu. Ja. Maar ik wil het ook niet persoonlijk maken. Maar we moeten hier dus het eerder vereniging is opgericht met een doel. En dat doel moet je blijven nastreven. Als dat doel niet meer te realiseren is er bestaansrecht weg. En je moet je eigen identiteit beschermen. Alle verenigingen moeten dat doen. En ik denk dat we elkaar overal moeten helpen. En dat we overal moeten zorgen dat we elkaar van kennis voorzien. Dat we elkaar feestjes bezoeken. Dat we samen de vastelovend in heel Wiert leven te gooien. En ook echt vormgeven. Maar in de basis denk ik wel dat iedere vereniging moet blijven doen hoe ze weer is opgericht. En dat is in de eigen wijk of dorp het feest voor de mensen vandoor organiseren. Ja. En dat moet je denk ik niet gaan samenvoegen. Want dan is denk ik echt het begin van het eind. Want dan ga je namelijk allemaal je identiteit kwijt. Ja, en dan is denk ik het einde zoek. Nee, dus en dat is de toelichting op... Ja, dus eigenlijk kunnen we die eerste twee twee stellingen een beetje samenvegen in de vorm van samenwerken. Ja, absoluut. Zeker. Probeer ze inderdaad zoveel mogelijk die traditie die in haar eigen dorp of week heeft, om die te behouden. Ja. Maar werkt zeker samen. En het is ook echt niet zo dat iedereen in zijn eigen week moet blijven. Nee, dat is weer de grote kleiner. Nee, dat is... Oké, nou ja, goed. Ja. Hartstikke fijn, Jasper, dat je daar in ieder geval ook een toelichting op het willen geven. Want ik kan me ook voorstellen dat binnen nou voor zo'n vraag is die je misschien wordt krijgen. Dus ik denk, ik ga ze gewoon stellen. Je moet je alles voor ja, daarom. Ja. Jasper, ziek dat je het moest gaan doen de komende jaren. Ook ziek dat je in dit 11e seizoen dat je echt overheen mogen ontvangen. Ja. En we gaan elkaar nog deksels in. Dankjewel. Goed. Goeie vastelovend. Dankjewel. Jo, merci. Als je met die dagwilds gaat feesten, dan kun je eigenlijk op flink wat plaatsjes terecht in Wiert. Dat je Zuislaghuurs, dat kennen je Wiert, Neewiert en zelfs verder de Boete. Op Loor, daar hebben ze op 18 februari een lekker foutfeestje genaamd de Vriet Verkiertje Party. En daarover zijn Monique en Geert bij mij in de studio. Welkom. Hoi. Hoi. Zo. Hallo. Hoi. Nou, Geert, je zit normaal veel enthousiaster. Wie er straks naar binnen liep, zei je, oh, god, wat leuk. Ja, dus... Laten we even over die Vrietverkeertje Party gaan houden, want dat is echt een no-evenement. Ja, dat is inderdaad een no-evenement. En dat evenement is gekomen, of eigenlijk geboren eruit, dat wij ons prinsreceptie verzat hebben. Wij zaten altijd op de vastelovend zaterdag en wij zijn nu naar de zon gegaan. We hebben ons prinsreceptie inmiddels al gehad en het was een geweldig gebeuren. We hebben een chique prinsreceptie gehad, dus het was een succes. Maar hij werd zaterdag over. Dus op vastelovend zaterdag. En wij vonden dat er op Loor toch iets georganiseerd moest worden. En we wilden niet eigenlijk in een stream mee van allemaal bekende artiesten. En we maken er ook gewoon een standaard feestje van. Ja. Dus zo is eigenlijk een beetje het Vriet Verkeerd Party ontstaan.
En we hebben er iets heel speciaals van gemaakt. Ja, inderdaad, want ik kreeg inderdaad ook de poster doorgestuurd van Monique. Monique, kan je eens vertellen, wie ziet de avond er dan uit? Je kan niet in detail stappen, want dan moet je maar komen. Nou, we zijn nog niet klaar, hè? Dus, Nee, maar het werd een bijzondere avond. Met name alle zangers. Het zal niet zien wat je denkt dat het gaat zien. Oké. Nou ja, dat is zondagmiddag. nou, daar kennen we helemaal niks mee eigenlijk. Dus, maar ik kan vast een tipje van de sluier geven. Tipje van de sluier. Wat gaan we ervan losschilderen, Geert? Nou, ik denk dat het gewoon heel veel flauwekul aan knauwen is. En, Weet je wat Jasper net ook aanhoorde? ja, we hebben zoiets van de zin. Inderdaad, er wordt heel veel georganiseerd in het Wierterland. En je kunt eerder een avond kun je wel eerst naartoe hoe dat een feest is. En wij hebben zoiets. Wij doen het gewoon compleet anders. Wij houden dit feest, we hebben dit georganiseerd. En de mensen gaan er naartoe, maar ze weten helemaal niet wat er gaat komen. Nee. En ze waren echt vanaf de inkom tot op het les van de avond werden ze verrast met dingen die ze niet verwachten. En ja, er zijn artiesten die zijn verkeerd. En ja, er zijn artiesten die zijn niet bekend. Maar dat is dus dat is de spanning die daar opgebouwd moet worden. We hebben 2 presentatoren die zijn echt super goed in improviseren. Dus ja, ik verwacht een heel schoon, fout, verkeerd, helemaal fout feestje. Ja. Maar zie je, en misschien leggen we even bij dicht dan hier, hè, Monique. Want we hebben het er net over gehad inderdaad, hè, dat vastlood ook aan het festivaliseren is. Heb je daar wel over nagedacht? Wie je dacht van, we gaan ons prinsreceptie door wegpakken. Ja. Misschien ook wel goed, want je loopt misschien ook bepaalde verenigingen mis of die kunnen maar komen blijven. blijven. We willen de prins echt een goede receptie bij je. Ja, dus ik denk dat je dat heel goed hebt gedaan. Maar ga er dan wel over nadenken, zei je dan dit gaat organiseren van ja, doen we er wel goed aan, want er is al zoveel. Ja, maar het is niet echt een festivalsfeer gemaakt. Het is echt de Schellecijfer, of wie zit hier in weer te zeggen, de knauwel. Dat is echt de voorhand. Ook onze presentatoren zijn echte lorde mensen die zich bereid hebben gevoeld om ook de avond te presenteren. In de Schellecijfer, in de knauwel. En de speciale act wat we op het een hebben. Ja, dat is echt het toetje, de kers op de taart, zullen we maar zeggen. Ja. 18 februari vindt het dus plaats. Vanaf wanneer, vanaf welke leeftijd mogen ze binnen? Want je hebt er een grens al opgezet. Hè? Ja, we willen echt een avond voor de oudere jeugd en voor de volwassenen organiseren. De wichter die kregen alles wel al. Eigenlijk de hele vastelavond is met name echt voor de wichter. En we willen eigenlijk ook een avond voor ons, voor de volwassenen. Ja. Oké, duidelijk. Dat is allemaal bij Berchtje natuurlijk, Biergeploor. Dat is de vaste locatie ook van de moezevangers. Wat kost je dan binnen te komen? Hoe zitten we nu eigenlijk op? Maar ga even tegen gaan kijken. Oké, je prijs al verhoogd? Ja, dat is... op 57 ja. nou. We zijn met 5 begonnen. Ja. In het eerste week. En daarna werd het steeds 2 wekelijks verhoogd. Nou, we zijn met welke reden? het verkeerd. Het is allemaal verkeerd. Met verkeerd Het is gewoon verkeerd. En eigenlijk zijn we begonnen gratis. Hè? De eerste dag was het voor alle leden van de moezevangers was het gratis kaartjes ophalen bij Henk. Ja. Dus gratis, €4, en volgens mij is het een tientje aan de kassa. Ja, dat kan ook zomaar anders zien. Ja, maar goed, dan valt het nog enigszins met, zeg maar. Dus niet dat je daar een bepaald bedrag neerlegt van... en dan nog maar afwachten inderdaad wat gaat er gebeuren. Nee. Dus het is vooral ook echt liegdrempelig gooien. Ja. Is er iets wat je Joris wilt laten terugkeren? Of is het nou eerst zij zegt van nee, we proberen dit en dan kijken we of we erop voort gaan of nee? Ja, ik denk het wel. Het is niet gegarandeerd dat het volgend jaar het saaie feestje wordt. We kijken nu inderdaad wie lukt het, wie reageert het publiek erop en wordt het een succes, wordt het geen succes. We gaan echt aftasten. Ja. Het is natuurlijk ook iets heel anders als normaal. Het is niet dat de mensen doorkomen en je weet van er komen 4 optredens en we gaan de Polonaise lopen en we gaan hossen. En als op het laatste moerenpetage komt, dan gaan de remmen los. Nee, het is nou echt vriend anders. Je gaat van door naar door. Dat is eigenlijk de insteek ervan. Ja. Oké, nou ja, goed. Ik ben in ieder geval benieuwd wie dat gaat uitpakken. Daar hoor ik natuurlijk heel graag van. Ja, en de titel zou je natuurlijk ook kunnen aanhouden. Ook al zou je het concept aanpassen. Hè. Dat is ook aftasten wie dat het nou natuurlijk gaat lopen. Ja.
En ik huur ook allerlei reacties en dan kijken ze op een poster en ja, maar die kennen we helemaal niet of dit of dat. Ik vind wel dat de mensen moeilijk benaderbaar zijn als ze niet weten wat er te wachten staat. Ja. En ja, die drempel willen we eigenlijk over. Jongens, kort gewoon Logic verrassen. Logic is verrassen. Ja. En wij gaan ervan uit dat het wordt gewoon een geweldige avond. Ja, het is even goed wel een bepaalde taak die je mij pakt. Want je moet wel er even aan rieten, zeg maar, om mensen toch door naartoe te lokken. Ja, Zeker mensen dat. zijn heel erg vast aan het gooien, zeg maar. Ja. Maar, en dat snap ik, maar kunnen wij nu op dit moment, want ik ga bij de poster dan filmen, daar zie ik de cupjes bijvoorbeeld stonden, die zo aan het begin van de uitzending ook. Snel ook gehad, ja. Die zijn er dan? Ja. Ja, en kunnen we misschien dan toch het voor elkaar te krijgen dat er mensen zijn die zeggen van, wij gaan naar Loor op de 18 februari. Kunnen we er misschien nog 1 of 2 namen nemen hoe dat we van zeggen van, nou ja, dat moeten we doen. Want dan weten zeker mensen dat ze zeggen van, dan gaan we even kijken. We zijn toch benieuwd. Nou, ik denk dat Even een beetje draaien. dat dit er ook Ja, is. kunnen ze de de kardinaal. beste kijken? Oh, camera. Ja, even naar deze, dan kan Ferry er een beetje op inzoomen. En een bekende weertenier. Ja, Theo Kardinaal, die is ook de hele avond aanwezig. We hebben vleugelmeisjes die de hele avond Rondlopen. aanwezig zijn. Annie. Annie komt, die doet typetjes Dus die zit zo. We hebben voor een entree hebben we een speciaal duo zitten die je verwelkomt. Dus Gastheren hebben we rondlopen. Die lopen obers rond, hoeven niet zelf naar de bar te lopen. Ja. Dat is echt ook een verwenavond. Ja. er zijn wat knutselactiviteiten. En dat is niet alleen Ondertussen. muziek, het is sketches, is alles. Nou, En ja, wat dus, vastelovend inhoudt, is in één avond samengevat. ja, nou ja, goed. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga nog toch in ieder geval heel veel plezier mee mensen op de 18 februari. Maak er een schoon feestje van. En laten we hopen dat het een schoon succes wordt. Dat het ook Gaan we weer doen. een schoon vervolg kan krijgen. Precies, dat hopen Dat we dus hopen we. ook. Ja, En vaar je verrug op 2 entreekaartjes. Dus Ja. zie je benoemd, kom je aan en maak het mee, ja, zou ik zeggen. het zal druk werden. Maar gewoon wel even proberen met binnen te lopen. Kijk Ja, maar. dus Ja. niet helemaal goed Je komen. zit van harte welkom in ieder geval. Dat gaat goed komen. Ik ga nog een hele goede vastelovend mensen. En heel veel plezier op de 18 februari. Ja, dankjewel. Wij wensen dich ook een schoene vastelovend. Dank je. Gaat goed komen. Dat weet ik heel zeker. Jazeker. Wie denken jullie nou dat vastelovendliedjes van vroeger nog ergens voorbij komen met die dag? Nou ja, misschien heb je dat zelf niet die eindjes in de gaten. Dat die liedjes door voorbij komen. Maar in de gaan we weer. Gewoon voor wel even die herinneringen van weleer Germendig ophalen met het nummer Woerum van Dich en Ik. Woerum, es vastelovend in iedere avond. Woerum, es vastelovend zo gauwen. Woerum, es vastelovend in iedere avond. Woerum, es vastelovend zo gauwen. Woerum moet de visken zwemmen. Woerum hier de mos geen vlemmen. Woerum zien de bananen krom. Woerum zie je zo kokolo. Woerum, es vastelovend in iedere avond. Woerum, es vastelovend zo gauwen. Es vastelovend in iedere avond. Woerum, es vastelovend zo gauwen. Woerum kunnen mensen denken. Woerum zit zich zo te stinken. Woerum heeft nou een goeie sigaar. Die werden als de ooievaar. Woerum, es vastelovend in iedere avond. Woerum, es vastelovend.
Waarom zijn er zoveel vragen? Waarom ik nog langer geplogen? Waarom is dit? Waarom is dat? Waarom? Dat is de vraag nou net. Waarom? Waarom? Is vastelovend, niet iedere avond. Waarom? Waarom? Is vastelovend zo gauw? Waarom? Waarom? Is vastelovend, niet iedere avond. Waarom? Waarom? Is vastelovend zo gauw? 12 november 2022, dat is een datum die Frans Jansen niet snel meer zal gaan vergeten. Want op die avond is natuurlijk de uitroeping van de nieuwe prins geweest van de brugwachters. Maar ook de brugwachter van het jaar bekendgemaakt. En dan ken je hem misschien als Dans Frans. Maar hij kan natuurlijk veel meer dan alleen dansen, Frans Jansen. De brugwachter van het jaar, hij is hier bij mij in de studio. Frans, welkom. Goedemiddag. Ja, het stond net online en ik ga je al aan de telefoon. Ja, dat wordt erg actueel. Ja, maar dat wil zeggen dat ik als mediaman natuurlijk wel heel goed mijn werk doe. Je zit er bovenop. Ja, ken je de microfoon niet zo gooien, Frans? Ja, zeker. Goed, dat is fijn. Hey, neem dus heel even mee, want de brugwachters benoemen eigenlijk ieder jaar immers tot de brugwachter van het jaar. Ja. Wie is dat idee ooit ontstaan? Dat is al zo lang als ik weet. Ik ben in 2003 ben ik prins geweest. Bij de brugwachters. En ja, toen was het er al. Dus ik heb geen idee hoe lang dat al bestaat. Het is in ieder geval een hartstikke schoon iets dat binnen onze vereniging mensen gewoon die iets echt speciaals doen. Ik heb eigenlijk vanaf het begin af aan, Tjuver Kennis is de hoofdredacteur van het brugwachtersboekje, dat ken je misschien wel. Ja. En daar doe ik advertenties verkopen. Dus bedrijven, instellingen af gewoon een geld los te krijgen om een advertentie te zetten. Ja, en dat is moeilijk zat in deze tijd? Eigenlijk vind ik dat best wel mee, want als brugwachter heb je toch best wel wat goodwill opgebouwd bij de bedrijven. Dus dat gaat goed. Nou, daarna doen we nog, vroeger was het donateurskaarten, dat is nu een loterij. Dus voor 2,50 per lot steun je de brugwachters en je kunt er nog een leuk prijsje mee winnen. Ja. Overigens gaan we aanstaande zaterdag zowel bij Heerschap, Supermarkt de Bos, we gaan loten verkopen. Maar we gaan ook dit jaar eens gewoon de stad in om te kijken of dat we door de mensen ook weer aan kunnen krijgen. Oké. Dus dat, en daar ben ik niet alleen van de partij. Daar hebben we meerdere mensen van de Rood van Elf, maar ook dames die er mij helpen. Ja, moet eigenlijk als vereniging zeg maar dan loteren door mij. We laten het zien, maar we hebben ook de broodnodige financiën nodig om de club te laten draaien. Ja. Ja, misschien zijn er nu wel mensen die kijken die zeggen van ja, we zien al wat verenigingen die we sturen, maar we kunnen gerust ook de brugwachters stonden natuurlijk nog iets in sturen. Tot slot, Frans, ik vind het echt chic dat dit gedaan wordt natuurlijk door de brugwachters. Vind jij dat meer verenigingen zoiets moeten doen? Want ja, jij weet als geen ander, een vereniging draait op heel veel vrijwilligers. De ene doet meer als de ander. Je hebt echt kerktrekkers, wat heel veel mensen die ergens komen dat niet zien. Zou dit goed zijn voor meer verenigingen om het te doen? Tuurlijk, dat is een open deur. Ik bedoel, mensen die achter de schermen heel veel doen, hè, die niet op de bühne staan, hè, die kun je er echt eens een keer mee in de spotlight zetten. Ja. Nou ja, de brugwachters doen dat. Bestuur, we hebben een fantastisch bestuur erin. En dat is voor iedere vereniging is dat natuurlijk. En of je nu een tennisvereniging ziet of je ziet een voetbalvereniging, dat maakt niet uit. Nee. Vrijwilligers, daar draait je hem. Ja, daarom, ja. Sommige vrijwilligers is er ook natuurlijk geen verenigingsleven voor de vastelovend. Niks, precies. Ja. Nou Frans, wel ziek dat je weer even moet komen. Ja, geen gedaan. Het is zeker niet de laatste keer denk ik dat je hier in het programma komt. Ik verzin altijd alweer iets waardoor dat ik kan benaderen, dus dat kunt maar goed. Ik wens alle mensen een fantastische vastelovend. Kijk, en ik wens ik dat ook Frans. En we gaan elkaar deksel nog zien. Geweldig. Goed, dankjewel Frans. Dan zit het er alweer op. Dus ja, echt voorbij gevlogen de tijd. Dan zijn we aan het eind van deze 4e aflevering van de Gewoon Weer. Volgende week is alweer de laatste Frans. Het veel te snel, hè? Ja. Veel te snel. Maar goed, seizoen 11 zit er dus bekend op. Dan gaan we er samen in ieder geval nog één keer flink tegenaan. Met doorin te gast Kar van Stal. Ik kan met kapel Groot Gemoed. En heb je nou de uitzending gemist,
denk je, nou, ik wil het allemaal nog eens een keer terugkijken wat dat Frans allemaal zag of dat Jasper heeft gezegd. Nou ja, dat kan natuurlijk allemaal, want we herhalen de uitzending vanavond en morgenavond om 7:30 hier op het televisiekanaal van Weert FM. Hij nog tips of suggesties voor de redactie, stuur dus dan even een mail dgvw@weertfm.nl en je kunt dus natuurlijk ook op Facebook volgen, facebook.com/deGroenverweer. Ik dank al mijn gasten die vandaag hier in de studio zijn geweest. We gaan er natuurlijk muzikaal uit en dat doen we met een reis richting Geleen met Maud du Chatenier met het liedje Confetti. Bedankt voor het kijken en graag tot volgende week. Confetti! Confetti! Du kannst niks overdrijven, overget me van dich aan. Verlangst nog schone dingen, want dat liegt dich toch zo gaaf. Zieke reizen in die druim gedaan, om 's morgens met licht hang te staan. Die leven druimen het geen zin, maar leven gooi dich nu maar erin. Iedere dag confetti, dit is mijn genietmoment. Iedere dag confetti, vul me blij en zo content. Geef zijn eigen kleuren, maak zijn eigen regenboog. Laat het maar gebeuren, tu wie chic dat nog mag. Pointe kleurig glitters dansen, primo futsels lekker chansen. Onbezorgd vergeet een tijd, dit geluk maakt ik zo riek. Iedere dag confetti, vastelovend maakt me vrij. Het leven dichtgegeven, vult te kort voor strak of ooit. Pak 10 kansen, gang beleven, door van kiezen gooien moet. Doe Picasso, pak de kwast en kleur, want neem eens uit het dik nog veel. Maak vandaag maar weer eens lekker boy. Ja, leef en dans maar in het rond. Iedere dag confetti, dit is mijn genietmoment. Iedere dag confetti, vul me blij en zo content. Geef zijn eigen kleuren, maak zijn eigen regenboog. Laat het maar gebeuren, tu wie chic dat nog mag. Pointe kleurig glitters dansen, primo frutsels lekker chansen. Onbezorgd vergeet een tijd, dit geluk maakt ik zo riek. Iedere dag confetti, vastelovend maakt me vrij. Iedere dag confetti, dit is mijn genietmoment. Iedere dag confetti, vul me blij en zo content. Geef zijn eigen kleuren, maak zijn eigen regenboog. Laat het maar gebeuren, tu wie chic dat nog mag. Pointe kleurig glitters dansen, primo futsels lekker chansen. Onbezorgd vergeet een tijd, dit geluk maakt ik zo riek. Iedere dag confetti, vastelovend.